Ik ben ook wel eens door een raam geklommen. Toen was ik oproepkracht voor Vivi. Maar kan je nagaan hoe lang dat geleden is. Leuk. En toen was ik binnen en toen kwam die mevrouw met de fiets achterom. Die was even een boodschap wezen doen. Je zit al heel lang in het vak. Bij Vivium al 25 jaar. Ja. Nou, dan heb ik het al wel leuk met elkaar, hè? Ja. Binnen Vivium hebben we heel veel wijkteams. In Gooi-en-Vechtstreek, in Amsterdam, Almere. Drie in huizen waar wij werken. Ja, drie in huizen. We hebben een groot team. Het is echt binnen een jaar van 7 naar 20 mensen gegroeid. Het is een divers team, dus ouderen, jongeren, dat maakt het heel mooi. Gewoon die verschillende leeftijden en verschillende functies, ook van verpleegkundigen tot helpende verzorgenden. Ja, het grappige is dat als ik aan mensen vertel, wat doe jij voor werk? Ik werk als verpleegkundige bij de thuiszorg. Dan denken ze ramen lappen, schoonmaken, dat soort dingen. Toch vind ik het vaak jammer dat ze daar zo'n beeld van hebben. Het is gewoon heel breed. 'S Ochtends sta ik vaak in de wijk, doe mijn coördinatie, ben ik bij verschillende cliënten. Ik kijk hoe gaat het, gelijk al korte lijn met huisartsen, met collega's. Vervolgens tref je elkaar weer als team op de teampost, maar daarna ook familiegesprekken. Die vrijheid die je hebt, dat je 's morgens op de fiets stapt, de wijk in. Soms voel je echt een beetje vrij, vakantiewerk, wat ben ik aan het doen, gezellig, het zonnetje schijnt, van de een naar de ander. Je kan er echt van genieten, ja. Je doet het als team en gewoon dat je echt het met elkaar draagt. Je bouwt een band op met elkaar, je leert elkaar kennen, je kent elkaars gezinssituaties. Achter elke voordeur hebben we een ander verhaal. Mensen die laten jou binnen in hun leven. En dat maakt het ook vaak zo bijzonder. Dus je komt voor een hele technische handeling, katheter zetten, dat soort dingen. Eigenlijk is dat maar een heel klein onderdeel, want op het moment dat je daarvoor binnenkomt, dan komt er een stuk levensverhaal en wat er aan vooraf is gegaan. Je bouwt een band op met de mensen en dat maakt het heel bijzonder, vind ik. Ja, ik denk wat het in de wijk uniek maakt is dat je bij iemand echt thuis komt. Dus soms is dat een huis waar de kinderen zijn geboren, daar hangen de foto's. En dat leidt al tot delen. Je stapt letterlijk iemands leven binnen. Dat maakt het voor mij echt anders dan een verpleeghuis of een intramurale setting. Ja, ik zit nu 10 jaar in de zorg, maar er zijn echt veel gekke dingen gepasseerd. Gewoon dat ik denk, kraantje niet dichtgedraaid van een katheter. Vloernat, ook wel eens over mijn eigen schoenen heen. Ik moest zondevoeding geven en dan een bolus in zo'n spuit. En er zat nogal druk op. En dus ik zet even kracht en echt het hele plafond. En ik en meneer staat onder de voeding. Wat ik bij Vivium ervaar is de groei om te ontwikkelen, dat er ruimte is voor ontwikkelen. We hebben 4 leerlingen lopen in ons team. Er komen er in september weer 2. We zijn natuurlijk ook gestart met een nieuw team, maar dat er echt ruimte is om te groeien en ideeën in te brengen. Dat waardeer ik heel erg. Ja, dat vind ik mooi. Ik zou het werk in de wijk zeker aanbevelen. Omdat het je zoveel brengt. De saamhorigheid. Het is een prachtig vak. Je bent met mensen bezig. Ja, dat vind ik de mooiste dingen.